We krijgen dit weekend en maandag behoorlijk onstuimig weer in Nederland. Vooral zondag en maandag gaat het stevig waaien. We zien dat ook in de modelvelden terug. U ziet hier de luchtdruk samen met de bewolking en de meeste wolken trekken van west naar oost. Een lage drukgebied in de buurt van Schotland, linksbovenaan, gaat voor veel wind zorgen. Dat zien we ook met de windpijlen. Hoe roder de windpijlen, des te harder waait het. En in het noordwesthoek van dit kaartje zien we de wind stevig toenemen. Maar ten westen van Frankrijk ontstaat nu ook een lage drukgebiedje en die kan maandag langs onze Nederlandse kust trekken en zorgen voor stormwinden. De rode windpijlen geven zondag al aan dat in de golf van Biscayen de wind daar al toeneemt naar Windkracht 9. Vandaag hadden we eerst te maken met wat regen, maar dat is in de loop van de middag weggetrokken. Daarna grotendeels droog weer en vanuit België naar het nieuwe regen en dat trekt er vanavond over het zuiden en oosten van het land. Elders kan wel een spatje vallen, maar blijft het op de meeste plaatsen droog. Morgen schitterend weer, maar wel een hele stevige zuidwestenwind. Windkracht 4 tot af en toe zelfs windkracht 7. Flinke zonnige periode, zeer zacht. 17 tot 19 graden. Slechts zeer lokaal valt er een bui. Ik ben Michiel Severin van Weerplaatsen.nl.